Ik weer heel betiid wie ik eigenlijk op school al. Kort les dien of de middags vrij en dan wie ik al aan het werk om een Rijksdaalder te verzinnen. Bij de boeren wat menen en wat zwilje en een paar kei voortbrengen. Op een bepaald moment ben je hem verhuizen naar het verste land. Wij rekken naar Oost-Horn aan, hij en ik weet ik nog wel. 12 mei zei ze het ambt opbedje van boer en 12 mei kon je wegkomen. Nou, toen ben we daar besteld. Ben verhuizen naar Ayemta, naar Sievert, Gonzagata, die boer, daar aan Ouddik. Daar ben wij gekomen. Ja. En dat huis hebben wij echt na 4 jaar winnen. Ja. En ja, toen ben wij voortgegroeid en toen heb ik daar in Ayem, daar heb ik de vrouw echt ontmoet. Ja. Ja. Wat doe je nou de hele tijd erop? Een beetje huiswerk, een beetje tuin en heel veel wat stappen en wat praten. En wat skip je, doe je dat dan? Sneeuw en morgen gaan we haast altijd met buurvrouw om boodschappen. Hè? In de auto en dan praat ik nergens over en dan is ze hierheen en dan is ze daar eens in. Dan is het bij die winkel, dan is daar eens. Ik ren gewoon alles aan en overal heen. En. De brei die krijg je maar, vloep, de ruuderding, havermotenbrei, of riezenbrei, wat je maar hebben. Dan doe ik dat in de magneton te warm. Dan red ik me helemaal zelf. En ik was hier ook altijd direct daar. Ja. Lees je ook boeken? Ik wil lezen de waarheid. Maar een verhaaltje en een boek of dat, daar moet ik niks van aan. Nee, televisie ga ik nooit op. Als je het nou opdoet, de mensen aan het voetballen, de mensen aan het keertsen, de mensen aan het hutfietsen. Nou, wat interesseert me dat nou? Dan ga je eens een keer even in de tuin. Ja, maar dat houdt wat op. En de laatste boerenkool, dat weet ik nog, die stiek daar, er waren zo'n grote planten. Ja, ik ga ze eruit scoren en over het stek heen gegooid. Dat vond ik zo'n gruwel. Hè? Ja, ik had het toen met opzet, hij omspit. Want ik had een hekel aan, als er zo groot green wordt met een oude testes en met een dut en met dat, daar had ik een hekel aan. Maar ik doe net vol met de tuin, dat let ik worden. Want dat kind dat speelt dan niet meer op. Hè. In Spanje ga ik weg en in die oorlanden, daarmee wel. En, ja. Ik had er over nagedacht. Ik dacht dat het dan straks uitkomt, dan wil ik nog eens even weer naar het boerenland aan. Woon je nooit meer waarom naar je Ameland? Nou nee, dat doe ik maar net. Want ik ken er net niet meer. En zij kennen je echt niet meer. Daar hoef je net beneden te gaan. Nee, want ik weet echt niet meer waar er ben, hè.